that's where the ponies always are. And I made this. So when it is a bit later today, then they can go here. And they can eat some grass, finally again. Here you can see how cold it was tonight. That's what I mean. Daisy, Peach, and they already saw the wire. Please, she thinks. Shall I open it? Yes. Spidey. Hey Glendy. I opened the wire. Daisy, Spidey, and Peach. And look, that's how soft the ground is. So I don't know if it's a good idea. But hey, they like the grass. Oh no. Belle, Bauke en Bauke. And there's Bauke, Risey and Yfke, Silke, Teije, en Vera, hey Yfke. Ah, dan is hij on. Wat is dat, Teije? Wat zou je vertellen wie ik ben en wat ik doe? Mem is dat en hij doet de tree en hij gaat zien dus zijn tree doen. Kom maar. En nou gaat die tree onder pijltjes doen. En Mem die doet nou de hoeken. Hier doe ik een extra knoop. Het is heel zwaar om erin te doen. Heel strak. Ja. Wat stroom zit er net om.
Jawel. Oh, Grapje. en hier is het loon van de kinderen. En dit ben ik lezen. En dat is met zijn billen en handschoen en trieën. Dat is het enige wat we nodig hebben. Je bent ongeveer hier. Ik film even heen, dat is juist in gezicht erin. Ja. Hoi. Hoi. Ja. Plastic. Plastic mag je hier dus nooit opeten. Nee. Dan is het dier toch? Ja. Hij is goed gefilmd, Teije. Ja, ik heb nog een stukje vierde. Was nog meer filmen? Ja. Oké. Het hoi bezig is. Ja, maar Hoyt gaat nou correct eruit. Daar is Hoyt. Bauke. Hoi, ik even filmen. Wat is er? Ik heb je volle filmen. Was dat filmen? Ja. I think they know what they have to do. Finally they can go out and eat some grass. De groen is hier net heel goed. Het is veengroen en dat is hele zachte groen. En verderop in Nederland heeft het een soort zandgroen. Of verderop in Friesland eigenlijk al. Dus als het te volle regent, dan is het gewoon net heel handig. Saly, finally. Oh, she thinks, no, let me eat. Well, they can be here for an hour or so. Not too much grass. Because when they eat too much grass at once, they can get sick. Hey, finally. Reintje en Saly. Spidey en Silke. Wat geeft het van? Mennen, voor het eerst. Voor het eerst. Proberen, een poging. Vet cool. Nou, let maar eens even zien. Samen met Vera. Teije Rein. En de wuttel.
karren? Net interessant. Nee, boeien. Sander? Was die chill en ik vind het wel best. Ja, als ik echt nergens om Nee. pony. Oh ja. Ik heb net weet nou. Stappen. Stappen. Waar? Hoe dan? Waar? Kom maar. Stappen. Stappen. Waar? Waar? Goed zo. Braaf. Wat klopt jij nou? Stappen. Stappen. Ik denk dat ik wat zwier. Is het er geen zwier? Braaf, Jer. Goed zo. Oké, de bak is een beetje te zwier, dus we gaan op de dik. Op het hudde. Mooi gezicht dit. Hij is wel wild, ja? Waar? Stappen. Waar? Stappen. Goed zo. Kom maar. Zo, braaf, jongen. Goed zo. Stappen. Kom maar, Spidey. Stappen. Goed zo. Stappen. Klaar. Stappen. Klaar. Het is al heel zwier. Klaar. Stappen. Ja jongen, dan Goed is het werk. zo. Stappen. Goed zo. Zo. Nou, nog een stukje draven. Drrrrraf. Drrrrraf. Goed zo. Braaf. Drrrraf. Klaar. Goed zo. Stap. Stap. Braaf.
Stappen. Goed zo, braaf. Nou, ik heb nog nooit een hinder mooi maken die zo braaf is. Voor de eerste keer voor de karren. Stappen. Even Lotje. Goed zo, Spidey. Kom jongens. Kom maar. Reintje and Saly. You have to go inside again. Maybe tomorrow you can go here again. Hey, doe maar. Doe maar. Hallo? Nee. Doe maar, Reintje. Yes, do that hair, please. Not in your stall. Oh. Kom maar. I try. And maybe Saly comes too. Saly? Okay.